de rol van sport in het leven van Surinamers in het algemeen toen in vergelijking tot nu? Ik heb het gevoel alsof vroeger men echt wel deel wilde zijn van een team of fan wilde zijn van een ploeg. Terwijl ik nu juist het gevoel heb van ik wil mezelf gezond houden en op die manier wil ik sporten. Zie ik dat verkeerd? Is dat een illusie van me? Inderdaad. Kijk, vroeger had je weinig mogelijkheden. Ja, het enige had je, ja, straatverlichting was ook slecht. Dus het enige wat je moest doen, in de paar uren van zon, moest je een sport. 1 was voetbal, 2 basketbal, atletiek, die waren de toppers. Goed, de mensen, die probeerden inderdaad te komen, want ja, die uitschieters, je wilde een Pille zijn, je wilde een Haltman zijn, je wilde een dit zijn, daar ging je ervoor. Die talenten waren er. Wat je nu hebt, is dat je in feite een beetje sporters moet gaan creëren van je hebt talent, kom. Want weet je wat ons scheelt? Ook de ontwikkeling. We hebben nu televisie, we hebben iPhone, toch? Als je hier zit, heeft iedereen, ik zie al iemand daar ook met de iPhone, dan zitten we de hele dag met dat ding. En dan is onze visie meer gericht op jouw iPhone. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.